Goedemiddag, dit is TPN Nieuws. Het is vandaag 16 augustus 2012. Met vandaag een verslag over de herdenking van 50 jaar New York Agreement. 50 jaar geleden, op 15 augustus 1962, tekende Nederland een overdrachtsakkoord met Indonesië, beter bekend als het Akkoord van New York. Op woensdag 15 augustus 2012 organiseerde de Alliantie van Papua-studenten, de ANP, een demonstratie in Yogyakarta. Karena itu blok barat, terutama Amerika Serikat, segera melakukan berbagai investasi politik. Intervensi ini tidak secara langsung, namun dilakukan melalui PBB. Karena sekjen PBB. En in Biak, in West-Papua, organiseerde het Nationaal Comité West-Papua, afdeling Biak, een paneldiscussie. Het paneldiscussie werd bijgewoond door circa 500 mensen. Hiermee willen zij aangeven dat de strijd nog altijd leeft en de Papua's hun recht op zelfbeschikking zullen blijven eisen. Zij doen een oproep aan de Verenigde Naties om haar verantwoordelijkheid te dragen over West-Papua en eisen een herziening van de VN-resolutie nummer 2504. Hier in Nederland organiseerde Free West Papua Campaign een manifestatie tegenover het Vredespaleis in Den Haag. Onze verslaggever was hierbij aanwezig. Laten we gaan kijken. Goedemiddag, dit is TV Papua Nieuws. We staan hier vandaag 15 augustus 2012 staan we hier bij het Vredespaleis in Den Haag. We staan hier om een manifestatie te houden omdat het 50 jaar geleden is dat Nederland samen met de VN overdracht heeft gedaan aan Indonesië van West-Papua. Dit is in onze ogen illegaal gebeurd, omdat het niet met toestemming van de Papua's is gebeurd. Daarom staan we hier nu met z'n allen een manifestatie te houden. En we eisen ook hierbij gelijk dat Yudhoyono wordt gearresteerd, naar Den Haag wordt gebracht en terecht wordt gesteld voor zijn daden in West-Papua, in Maluku en Aceh. Today, it's 50 years ago. It was the day that the Dutch government sold West Papua to Indonesia. They sold our land without asking the people of West Papua. Stop the genocide in West Papua. Stop Indonesia. The United Nations is being ignorant about West Papua. The United Nations is being ignorant about Indonesia, about the problems in Indonesia. People in West Papua are being oppressed every day. Our mothers are being killed. Our brothers and sisters are being killed. Our children are being killed. We have never chosen to live under Indonesian rule. We are now living our lives in fear in West Papua because there is no rule of law. There is only the law of the gun, the Indonesian gun. Hear the children crying. The Indonesian President Susilo Bambang Yudhoyono must be arrested for the crimes against humanity in West Papua, in the Moluccas and in Aceh. Indonesian President Susilo Bambang Yudhoyono is a champion of liar. He should be arrested for the crimes against humanity in West Papua, in Maluku, in Aceh. We have the right to live as a free man in our own land. We have the right to sing our songs as a free man in our own land. Enjoy, people. Enjoy your freedom.
Dit was TPN Nieuws. Graag tot de volgende keer.